Goedenavond en welkom bij aflevering 17 van het Politbureau, het politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Christa Oosterbaan. Zij is de hoogste Frieske PvdA die kans maakt op een zit in de Tweede Kamer. De PvdA Friesland had de 40-jarige Christa Oosterbaan van Skielge als haar belangrijkste kandidaat op de lijst van de komende verkiezingsplaats. Oosterbaan zit zo'n 2010 in de rie van Skielge en de voorwiezer lid van de Skaatfractie. Ze staat op het 20e plak, maar in de peilingen komt de Partij van de Arbeid net 4 boppen de 10 zitten. In dat geval zou de partij voor het eerst geen Fries naar Den Haag sturen. Ja, welkom in de studio, welkom in het Politbureau, Christa Oosterbaan. Eerst even nog je plakje op een lijst. 20. Dat is wel heel meer, net? Nou, daar ben ik helemaal niet met je eens eigenlijk. Je komt net in de Kamer op basis van de peilingen van nou. Maar de echte peiling is op 15 maart, denk ik. En voor die tijd hebben we nog een campagne. En ik denk met een heel goed verhaal komen als Partij van de Arbeid. Ik ga er zeker vanuit dat ik wel direct in de Kamer kom. Ja, ik ben optimistisch gestemd, ja, absoluut. En waar is dat optimisme op gebaseerd? Nou, omdat ik denk dat we echt een mooi verhaal hebben. En dat we in Nederland echt voor een keuze staan nu. Welke kant willen we op? Wordt het een rechtse kant waarin we mensen gaan uitsluiten? Of wordt het een linkse kant waarin we samenwerken met elkaar? Maar het verhaal spreekt een hele beetje meestal nog maar aan. Nou, ik denk niet dat dat waar is, hoor. Ik denk niet dat het mensen niet aanspreekt. Alleen, ik denk wel dat mensen zelf een beetje in vertwijfeling zijn. Omdat ze zoveel zien in de media. En dat wij daar een goed verhaal tegenover hebben. Met een goede premierskandidaat. Met Lodewijk Asscher, een man die echt kan verbinden. Dus ik ben daar echt heel optimistisch over gestemd. Dat zeg je nog wel. In 2012 lukte dat met Samsung. Ja. Alleen nog hij heeft 4 jaar hier als PvdA mooi regeert. Maar Asscher, ik ontstuur. Ja. Hij kan al moeilijk zeggen. Ik heb een verhaal wat Sjen Rutte ingeeft. Want het eigenlijk 4 jaar lang verantwoordelijk voor alles geweest. En we hebben natuurlijk wel een heel ander programma dan de VVD. En we hebben samengewerkt met de VVD. Daarin zijn ook een heleboel punten goed gedaan. Dus we komen uit een hele slechte tijd met de crisis en alles. En wat wij ons heel erg aantrekken is dat mensen nog niet allemaal merken dat het beter gaat in Nederland. En dat de Partij van de Arbeid heeft daar wel degelijk een goed verhaal voor. Maar het lijkt het wel dat de VVD daar goed uitkomt en dat de PvdA alle klappen opvangt. Nou, misschien lijkt dat zo in de peilingen. Maar wat ik zeg, peilingen, dat zijn momentopnames ook. Wij gaan ervoor voor 15 maart. En daar ben ik echt heel optimistisch over gestemd. Ja. Even naar jezelf. 2010 zit je al in de rie van Skielge voor de PvdA. Daarvoor al in de stiepenfractie, dus je bent wel betoefd. Maar hoe komt een riertzet van Skielge als kandidaat in de Tweede Kamer? Waarom wil je de Tweede Kamer in? Nou, ik ben iemand die heel slecht tegen onrecht kan. En op de Schelling ook gewend zijn om te knokken voor de bijzondere positie van de eilanden. En ik denk dat ook Friesland iemand nodig heeft die kan knokken voor Friesland. Voor de bijzondere positie. Want het is gewoon een extreem mooie provincie met eigen taal. Wat maakt het jou daar geschikt voor eigenlijk? Wat mij daar geschikt voor maakt, ik denk dat ik dat net uitleg, dat ik een doorzetter ben. Ik ben iemand die gewend is om te knokken voor goede standpunten, of tegen onrecht. Armoede heb ik iets mee. Dat vind ik vreselijk als ik mensen dat zie. Dat gaat me echt aan het hart. Ik denk dat mijn persoonlijkheid en mijn daadkrachtigheid en mijn vasthoudendheid mij daar geschikt voor maakt. Ja. Welke punten wil je dan vooral jongen verbinden? Nee, ik zou heel graag de verbinder willen zijn tussen Friesland en Den Haag. Het lijkt me mooi als ik die rol kan vervullen. Thema's bijvoorbeeld? Ja. Sorry? Thema's bijvoorbeeld? Welke thema's? De krimp, werkgelegenheid, goede zorg, de bereikbaarheid van Friesland. Maar ook mensen die niet goed mee kunnen komen. Dus mensen kunnen ouderen zijn, maar ook mensen die de digitalisering niet kunnen volgen. Dat zijn dingen waar maak ik me heel erg druk om. En ik wil daar graag voor de mensen in de Tweede Kamer een stem laten zijn. Ja, dan kom je stel je komt in de Tweede Kamer en de wonderen in de wereld van natuurlijk, dus dat zou ik samen kennen. Je komt in de Tweede Kamer, je komt voor het eerst in politiek Den Haag, want dat is natuurlijk een nieuw avontuur van je. Wat loekt je daar zijn? Nou, ik denk dat me niet zozeer het avontuur om in Den Haag, dat iets is wat me nou zo aantrekt. Maar vooral dat onrecht, die gedrevenheid, die heb ik. En ik denk dat je in Den Haag ook heel veel zelf werkt. En we hebben een heel leuk team samen. We hebben al een paar keer met elkaar kennis gemaakt en opdrachten en een leuk teambuilding gedaan. Hartstikke leuk. Dus daar maak ik me eigenlijk niet zo druk over. Het is die gedrevenheid, dat ik voor die mensen wat wil doen. En dan met uitstek voor Friesland en de Wadden. Je valt hier Lutz Jacobi op. Ja. Is dat ook een voorbeeld voor jou? Hoe het mat? Ja, Lutz is grote delen, heb ik heel veel van geleerd. Echt wel een voorbeeld voor mij. Ik ben wel Christa, dus ik ben een heel ander persoon. Ik kan Lutz niet vervangen natuurlijk. Maar, wat heeft hij van haar geleerd? Nou, hij heeft mij geleerd
hoe je Friesland en Den Haag wat dichter bij elkaar kan brengen. Ze heeft zoveel mensen naar Den Haag toegehaald om daar kennis te maken met Den Haag. Dat word je zelf ik wel? Dat zijn dingen die ik echt wel van Lutz over wil nemen. En Lutz haar vastberadenheid en recht door zee. Ja, dat vind ik mooi. Dat spreekt me aan. En het is gewoon een heel fijn mens. Ja, echt een volksvertegenwoordiger. Ja. Dus, hè? Ja. Toch, Van Harik was wat trosdiscipline van die fractiediscipline bij de Partij van de Arbeid. Is wel eens lastig. Want jou vindt wel eens wat oors als wat de fractie vindt. Ja, maar Hoe ga je ermee om? Nou, ik geloof niet dat het een probleem is binnen de fractie. En dat je goed met elkaar daar een discussie over gaat. Heel veel fractieleden toch een hele oorzoor. Die zijn heel erg ontevreden door Samson zijn liering. Ja, maar goed, ik ben daar niet bij geweest. Dus ik kan daar niet iets over zeggen. Want daar ben ik zelf geen onderdeel van geweest. Dus dat ga ik alleen maar af op praat van anderen. Ik ga het zelf ervaren. Ik ben wie ik ben. Ik denk dat ik daar heel ontspannen in sta. En we gaan het meemaken. Er is een hoop afkeer hè, in Nederland van de politieke elite, die het Den Haag dan toch is voor een heel soort mensen. Ben je net benauwd dat je maar die gedrevenheid en dat gevoel van rechtvaardigheid dat je nog in is? Nee, daar ben ik niet bang voor. Nee. Ik denk juist dat we dat ik door de manier waarop ik zelf in elkaar steek, misschien wel een ander geluid laat horen dan de meeste mensen die daar zitten. Ja. Verhoort ik heel wat, want je hebt in die zin een paar punten die het uniek binnen. Je komt van Skielge. Ja. Je man is kapitein. Ja. Ben hij hem? Ja. Als je ook eerst worden, dat verhoort een heel soort. Hoe wil je met al die ballen in de lucht houden? Nou ja, we zijn samen een gezin, mijn man en ik. Hè. We zijn ook heel geëmancipeerd bij ons thuis, gelukkig. Deze vraag heb ik natuurlijk al heel veel malen moeten beantwoorden. Vind je het vervelend? Nee hoor, ik vind het wel. Dit is in Nederland eigenlijk vanzelfsprekend. Dat maakt het eigenlijk ook wel weer wat gek. Want als een man een andere baan krijgt, dan vraagt niemand het hem natuurlijk. Nee, maar daarom vind ik het vervelend dat het jou vraagt. Nee, niet vervelend niet hoor. Nee, ik verwacht die vraag. Dus, ja. Maar hij stopt met zijn werk en hij gaat thuis voor de kinderen zorgen. Dat is heel geëmancipeerd. Ja, toch? Ja. Daar ben ik ook heel blij mee. Hij gunt mij dat ook. Hij zegt, als je die kans krijgt, die krijg je 1 keer in je leven, dan moet je dat doen. Het debat in de Kamer is vaak het verhurrt hem nog heel tijd. Hè. Ik moet in de Kamer, we jij dat overal, maar nog maar Wilders natuurlijk in de verkiezingen zal het nog volle slimmer worden. Ik heb meestal niet die zeggen van, we hebben geen Christa Oosterbaan omdat ze dit überhaupt wat. Jij dat wel eens? Nee, helemaal niet. Nee hoor, ik sta stevig in mijn schoenen. Dat heb ik ook wel geleerd aan boord als enige vrouw vaak. Op de Schelling hebben we indringende politiek. En daar maak ik mij niet zo zorgen om. Ten besluit, 15 maart binnen de verkiezings. Je staat op nummer 20 op de lijst van de Partij van de Arbeid. De oude man schommelt de Partij van de Arbeid op 10 zitten ongeveer. Is het een teleurstelling bij als je de keer met net Helly? Voor mij persoonlijk niet, want het gaat niet om mij. Het gaat gewoon om het verhaal wat wij willen vertellen. Je zet jezelf in, je zet je persoon in, je wilt ik. Ja, maar ik denk niet dat het... ik denk gewoon dat ik erin kom. Ik denk dat we zeker zoveel zetels zullen halen dat ik daarin kom. Dus ik... En wat het onverhoopt net zo is? Ja, dat weet ik niet, kan ik niet beoordelen nu. Alle PvdA's blowen positief, hè? Hoe het onder zitten. 24 jaar ik wel eens dat ze zeggen. Maar je ziet het zien op een peilings. Sorry? Het zien in de peilings op dit stadium. In sommige peilingen, ja. Sommige wordt niet net inderdaad. Ja. Nou, we wachten het al. 15 maart in de verkiezingen en dan stiert Christa Oosterbaan dus ik op de lijst voor de Partij van de Arbeid op nummer 20. Dit was even zien wat uw cartoonist Gerco van Beek hoe dit onderwerp tekenen het. Ja, we vertalen hem dadelijk wel even bij je. Dat wie Baris erbij. Ja, prachtig. Ja. Nou, Christa Oosterbaan, dank voor je komst naar het politbureau. Voor het belang van Friesland willen we nog wel graag dat je hier in Skofje in de provincie in elk geval een deel van de weken wijn in blowen. Ja. Dat komt klaar? Ja. Beloofd. Ontsaf hier deze aflevering van het politbureau. Bedankt voor het zien en graag een weekend.